Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute. In deze aflevering maken we opnieuw kennis met een paar patiënten van het Hair Science Instituut. We zien hoe het nu gaat met Xavier Maassen. We hebben hem eerder gezien in de tweede aflevering, de autocoureur. Niels, ook eerder gezien in een aflevering, fotomodel, die op hele jonge leeftijd al kaal werd. In paniek van, oh jee, hoe moet het nou? Zich hier liet behandelen en buitengewoon tevreden is. En we zien Fiona Elliott. Die had een zeldzame ziekte die veel meer bij vrouwen voorkomt, waardoor aan de voorkant hier zo haar uitvalt. In samenwerking met het Erasmus Universitair Centrum wordt er nu gewerkt aan behandelingen. Ook daar maken we kennis mee. Mooie resultaten levert het al op. Kaalheid is er in allerlei soorten en maten, bij zowel mannen als vrouwen. Toch lijkt het dat mannen er meer last van hebben. Als ik op straat loop en ik kijk om me heen, dan denk ik kaalheid vooral bij mannen. Klopt dat? Dat klopt wel. 80% van alle mannen krijgen vroeg of laat met deze vorm, de meest voorkomende vorm, alopecia androgenetica, oftewel het mannelijke patroon van haaruitval, te maken. Maar wat niemand dat beseft, is dat 40 tot 50% van alle vrouwen krijgen er ook mee te maken. Alleen vrouwen zijn echt een kunstenaar in het camoufleren van de dunner wordende haardos. Mannen hebben af en toe als ze pech hebben echt zo'n biljartbal bovenop met zo'n randje. Nou, we kennen het allemaal. Dat zie ik bij vrouwen nooit. Ja, dus het is eigenlijk ook zo dat de vorm of hoe het zich uit anders is bij vrouwen als bij mannen. Vrouwen vaak dat het dunner wordt. Hè? Ja, bovenop wordt het dunner. En mannen worden echt kaal. Gaat naar achteren of dan krijgen ze een kruintje. Dat is bij vrouwen veel minder. Dus eigenlijk aan de bovenzijde van het haardos wordt het dunner bij vrouwen. Kun je kaalheid eigenlijk voorkomen? Je kan het voorkomen, maar het is meestal een uitstel van executie. Want? Omdat het een natuurlijk proces is het heel moeilijk te beïnvloeden. Dat betekent dus dat je eigenlijk in een natuurlijk proces dit zit te interfereren. Je beïnvloedt het proces. En dat is natuurlijk heel moeilijk. Je zit in je hormoonhuishouding te rommelen, zo moet ik het nou. En dat is toch iets wat je dus eigenlijk niet alleen nu moet gaan doen, maar voor je hele leven om het uit te stellen. Want je zegt, je kunt het voorkomen. Hoe dan? Ja, dat is medicatiegebruik. Ja. Dat kan. Ja, dat is eigenlijk wel waardoor je eigenlijk het enzym. Dan moet je even een stap terug. Waardoor komt deze vorm van haaruitval? Nou, dat komt door een stofje dat heet dihydrotestosteron. Dat wordt geproduceerd door het lichaam, dat is een mannelijk hormoon, waardoor de haren uitvallen. En de productie van dat dihydrotestosteron kan je afremmen. Waardoor je dus die haaruitval probeert te voorkomen. Maar daar moet je medicijnen voor slikken. Is het erfelijk, kaal worden? Ja, daarom heet het ook androgenetische alopecie. Dus dat zit het al in, het is erfelijk. Waardoor dus eigenlijk je kan zeggen, als je vader of moeder of opa, oma deze vorm van haaruitval heeft, dan kan je donder op zeggen dat je het ook krijgt. In een eerdere aflevering zagen we de behandeling van Xavier Maassen. We blikken even terug. Nadat de huidige haarlijn is vastgelegd, wordt het hoofd kaal geschoren. Het hoeft niet per se, maar zo kan de technician effectief te werk gaan. En wanneer de plaatselijke verdoving is toegebracht, worden de eerste grafts uit het donorgebied gehaald en in een speciaal medium gelegd. Grafts zijn eruit? Ja. Ik heb gehoord 1917 grafts. Super aantal. Ja. Een beetje een referentie van wat de glooiing is, van wat bij iemand van nature past. Ja. De kaartjes die maak ik handmatig. Als in samenspraak de nieuwe haarlijn is bepaald, worden de gaatjes gemaakt. Ondertussen kijkt Xavier naar zijn favoriete autoprogramma's.
Na het wassen plaatsen de technicians de grafts terug in de gemaakte gaatjes. Het resultaat van de behandeling zien we zo. Vier maanden later op het circuit van Spa-Francorchamps is Xavier druk met de training voor het nieuwe seizoen. Met onder zijn helm natuurlijk het begin van een nieuwe koep. Het circuit is een beetje nat, denk ik, of niet? Ja, het is welkom in Dardenne, zou ik zeggen. Ja, precies. Ja. Hey, even over de race. Je bent hier aan het trainen voor... Ja, eerste test voor de Porsche GT3 Cup Challenge binnen Oké. Dus daar zijn we nu volop mee bezig. We hebben het weekend van 1 en 2 mei hebben we de eerste wedstrijd van het seizoen hier. Dus ja, zo goed mogelijk voorbereiden vandaag. Ja. Wat vertel eens, waar was het kaal? En wat... Ja, het was gewoon die voorkant hier zo'n beetje, dit hele stuk. Dus ja, dat hebben we mooi opgevuld. Je bent tevreden? Ja, absoluut. Het is heel goed gegaan. Ook het herstel is heel goed gegaan. Dus al heel snel eigenlijk niks meer last van. Hey, en mensen in jouw omgeving, kijken die je aan en denken van Xavier, er is wat met je of zo? Hoe reageren die? Nou, niet eens. Ik had toevallig één vriend die het zag. Die zegt, hey, heb je in één keer weer haar op je hoofd? Maar voor de rest moet ik zeggen, valt er weinig mensen op. Ja. En dan kom je terug om te controleren en dan, je moet regelmatig terugkomen. Nou, niet eens. Ik ben 1 keer teruggekomen omdat ik sowieso een gesprek ook had. Was van gekeken en gezegd dat het oké was. Dus, ja. Zou je het anderen adviseren? Ja, absoluut. De ingreep valt reuze mee. Ja, en het geeft toch wel weer een lekker gevoel als je 's ochtends in de spiegel kijkt. Ja. Ga je je helm soms weer opzetten? Dadelijk weer even debriefen, weer verder fine-tunen en kijken dat we weer wat sneller zijn. Nu Charles hier toch is, zetten we hem ook maar even een helm op en geeft Xavier hem zijn circuitdoop. Even niet zelf opvallen. God, wat gaat dat hard. Hoe hard ging je nou, Xavier? Ik denk op het rechte stuk een 220, 230. Oké. Dit voelde wel een beetje als tornaatje, moet ik eerlijk zeggen. Ja. Maar het was wel echt leuk, dankjewel. Ik heb me ingehouden voor je. Dankjewel. Is je haar niet weggewaaid? Nee, gelukkig niet. Van het circuit gaan we naar de kliniek in het WTC in Amsterdam. We blikken terug op de behandeling van fotomodel Niels van den Berg. Nou, dan gaan we het scheren. Alles kort, alles eraf, hè? Het spannendste gedeelte, denk ik, hè? Point of no return. Ja, inderdaad. Daar gaan we. Voor het goede doel, hè? Wow. Een stukje korter. Ja. Ga even kin op de borst doen. Ja, helemaal goed. Wanneer de verdoving begint te werken, worden de grafts uit het donorgebied gehaald en in een speciaal medium gelegd. Het spannendste stuk van de dag. We gaan de haarlijn tekenen. Je ziet dus dat de inhammen die zijn echt wel wat kaler aan het worden. Je hoeft ook niet helemaal symmetrisch te zijn. Ik hoor graag van jou wat jij ervan denkt. Dus dit is het moment om commentaar te leveren. Dus feel free. Hou zelf maar even de spiegel vast. Kijk maar even heel goed naar de vorm van de haarlijn. Maar wat je dus eigenlijk moet zien is dat je dit hele gebied gaat behandelen. Ja, want daar zie je dus dat er kleine kale plekjes vallen. Maar de eigenlijke haarlijn, er zal zo'n kartelrandje worden. Ja. Dat het heel natuurlijk Dat is. het geen Barbie Precies, wordt. dat het geen streep wordt. Het moet er gewoon uitzien
alsof je niet bent behandeld. Is dit in grote lijnen wat je in gedachten had? Ik denk dat dit heel goed bij je staat. Wanneer de mannen het eens zijn over de nieuwe haarlijn, worden de grafts uit het medium gehaald en teruggeplaatst in het te behandelen gebied. Na de break zien we het resultaat. Ga voor meer informatie naar rtl.nl/newbeautylooks. Voor de break zagen we Niels, die een haarstamceltransplantatie onderging bij het Hair Science Institute. Charles zoekt hem 6 maanden later op tijdens een fotoshoot. Niels, je bent parttime model, je poseert. Daar past kaalheid niet heel goed bij. Nee, zeker niet. Vertel eens, wat voor werk doe je? Nou ja, vanaf mijn 16e ben ik gescout en toen ben ik eigenlijk tot nu parttime aan het werk geweest als model. En ja, daardoor ben ik er ook achter gekomen dat ik kalend ben geworden. Hoe ging dat? Ik moest op mijn 18e ongeveer naar mijn modellenbureau toe om een knipbeurt te krijgen. En toen constateerde de kapper dat ik uitdunnend haar dus op mijn hoofd had. En had je zelf nog niet gezien? Nee. En al mijn boekers en het hele bureau die stond erbij. En vanaf dat moment was het ook een soort ding voor hun van... over 2 jaar hebben we niks meer aan deze jongen, bij wijze van spreken. En nou ja, zo voelde dat voor mij. En die kapper vertelde ook van als je er niks aan doet, ben je over 3 jaar kaal, als ik het zo zie. Dat is heel jong, hè, vanaf je 18e. Ja. Jij werd er ongelukkig van. Ja. Heel ongelukkig. Ja, onzeker. Mijn karakter veranderde gewoon binnen de groep. Ja, en af en toe op je feestje kom je iemand tegen en dan roept iemand... wow, je bent echt kaal geworden. Die gewoon geen idee Dankjewel. heeft dat jij daar zo mee zit, weet je wel. Ik werd op castings geroepen en dan moet je een kunstje doen of weet ik veel wat. En dan vragen ze altijd even of je je haar omhoog wil doen om je haarlijn te laten zien. Oh, ja, joh. Bij mij dan. Omdat ze het gewoon, weet je wel, zij zijn daar getraind. En dan deed ik het en dan was het oké. Next. Ja. Vandaag zijn we bij de kliniek in Amsterdam. 9 maanden na de behandeling is Niels terug voor de nakontrole. Leuk om hier weer te zijn. Ja, neem uw plaats. En hoe gaat het met u? Heel goed. Ja. Het is super mooi, vind ik. Oké, Ik ben heel mooi. tevreden. Nou, zullen we de foto's vergelijken dan van de voor- en Ja. na behandeling? Jezus. Kijk, dit is 9 maanden geleden. Hè? En dit is van vandaag. Je zit echt haar, hè? Wat een verschil. Een duidelijke haarlijn. Ja. En niet alleen dat, kijk, voorzijde is ook al helemaal voller geworden. En nog de inhammen, allebei. Ja, als je dit zo ziet. Ja. Dit is zo verschrikkelijk kaal. Zo heb ik het vroeger eigenlijk zelf niet eens ervaren. Nee. Het ziet er heel goed uit. Heeft u veel last van na de behandeling? Of niet? Nee, helemaal niet. Nee, ik heb na de behandeling wel even... was het wel even heel raar. Maar het is eigenlijk na 3-4 dagen geen pijn meer, geen last meer. En toen begon het al te groeien. Het is echt heel snel gegaan. Heel mooi. Ja. Nu ga ik even kijken naar het donorgebied en ontvangstgebied. Ja. Kijk, het ziet eruit alsof niks gebeurd is in het donorgebied. Ziet het gewoon heel mooi uit. En nu kijk ik naar het ontvangstgebied. Ja. De voorzijde ziet het allemaal heel goed uit. En, wat is uw plan voor de volgende? Ik zat zelf te denken, omdat er hierboven op mijn hoofd wordt het ook al een stuk dunner. Zit ik een beetje te twijfelen of ik meer haren zou willen transplanteren naar de voorkant van mijn hoofd. Oké. Of dat ik het liever op mijn kruin zou willen plaatsen. Oké, ga ik even kijken, ja? Nou, aan de bovenkant wat ik kan zien is dat u heeft nog heel veel haren. Er zijn nog niet genoeg kale plekken. Dus ik denk niet dat het mogelijk is om erboven... En ja, de crown is gewoon helemaal vol. Dus dat kunnen we nog niet behandelen. Wat wij kunnen doen is nog de voorzijde nog een keer behandelen.
Omdat de dichtheid die wij kunnen krijgen na 1 behandeling is ongeveer 35 tot 45% na 1 behandeling. En na tweede behandeling kunnen we dat tot 70% bereiken. Oké. Dus als u al weet wanneer u wil behandeld worden, dan kunt u gewoon contact opnemen met ons, met de planning. En dan kunnen we inplannen wanneer gaan we de tweede behandeling uitvoeren. Prima. Ja? Top. Heeft u verder nog vragen? Nee, Oké, fijn. het is echt genoeg. Ja, oké. Nou, Dank u wel. dank u wel. Tot wel. Alsjeblieft. Dag. Oh, schilder een haartje. In de kliniek in Maastricht kijken we mee met de behandeling van Fiona Elliott. Zij heeft een haarziekte die ze bij Hair Science Institute steeds vaker tegenkomen bij vrouwen. Mevrouw Elliott heeft dus een bepaalde vorm van haaruitval waarbij aan de voorzijde de haren uitvallen. En dat noemen wij frontal fibrosing alopecia. We zien het steeds vaker voorkomen en het wordt nu gerekend tot de auto-immuunziekte. Wat wil dus zeggen, er worden stoffen gevormd tegen het eigen weefsel, in dit geval dus de haarwortelzakjes, waardoor de haren uitvallen. Wat is nou het geval? Wij moeten natuurlijk dat proces van het lichaam tegen die haarwortelzakjes moeten wij afremmen, omdat het eigenlijk anders verder gaat. Wij kunnen het pas behandelen als het stabiel is. Daarom werken we ook samen met de Erasmus Universiteit in Rotterdam. Daar bent u ook geweest, hè? Ja. Ja. Er werd dan een klein stukje weggehaald hè? En er werd onderzocht om te kijken of het stabiel is. Nou, dat is stabiel. En daardoor kunnen wij dus nu een proefbehandeling uitvoeren, waarbij we 50 tot 100 grafts, dat doen we vandaag, van de achterzijde weghalen en dan aan de voorzijde terugplaatsen. Dit is het gebied wat we dus nu gaan behandelen, een heel klein gebiedje. Kijk maar, dat is een heel klein gebiedje ten opzichte van het gebied wat we later gaan behandelen. Maar het moet wel aanslaan, want anders gaan we alles behandelen en dan slaat het niet aan en dan zijn we eigenlijk niet zo blij. Zo. De mens kent vele haarziekten. Niet alleen de bekende mannelijke kaalheid, maar ook allerlei haarziekten waar ontstekingscellen een rol spelen. De laatste jaren worden artsen steeds meer geconfronteerd met relatief jonge vrouwen met kaalheid van het voorste gedeelte van het behaarde hoofd. Dat noemen wij frontal fibrosing alopecia. Dat betekent dat er een littekening optreedt aan de voorkant van het behaarde hoofd, waardoor de haren niet meer kunnen groeien. En het Hair Science Institute, met name Koen Go, is bij mij gekomen om te kijken of deze mensen uiteindelijk in aanmerking kunnen komen voor haarrestauratie door middel van haartransplantatie. Dat is nog echt een stuk wat in onderzoek onderzocht moet worden. En het idee is dat wanneer de onderliggende ziekte medicamenteus behandeld is, dat dan de achtergebleven littekens, dat die door middel van een haartransplantatie opnieuw ingevuld kunnen worden en de oorspronkelijke haarlijn hersteld zou kunnen worden. Het is inmiddels 3 maanden geleden dat Fiona een proefbehandeling heeft ondergaan. Charles ontmoet haar in de kliniek. Let's start at the beginning. How did this whole story start for you, Fiona? It started about 7 years ago. I noticed, or actually my sister noticed, that I was losing some hair on my hairline because I used to have longer hair and I used to wear it up a lot to keep it out of the way. And she said, "Oh, your hair is disappearing." It's really noticeable. Yes. Okay, yes. I mean, it's about that much on the sides. Oh, okay, yeah, you can see it over here. Yeah. And that much on that side, and then. Yeah. You can see where the freckles stop. I went to a dermatologist here, and she asked me would I like to do some research with the hospital in Rotterdam. So I went to the professor in Rotterdam, and he asked me lots of questions and took photographs and whatever. And you saw this dermatologist, and this doctor recognized, Yes. your illness. Yes. And he said, "This is what it is." Yes. Okay. And at the same time, I had also seen in a magazine or something, because of course I became very interested in hair and hair problems. So if I saw something hair in a specialist, maybe, right? in a magazine or a newspaper, I was always like reading up on it for some wonder cure or just for more information. And I came across an ad for Hair Science Institute. So I made an initial appointment here.
And they actually work together with this Department of Dermatology in Rotterdam. So basically you trusted these people? Yeah. Because there's so much out there, right? Yeah, Kind of exactly. wonder therapies and Exactly. stuff. So I was a little bit skeptical, but I thought, well, just give it a go. And I guess you're satisfied so far, but this is only the beginning of a whole pattern of Yes, treatment. I am satisfied. The only thing that I have reservations about is that I took that medicine to prevent the grafts being rejected, and it seems to have worked. So your assumption is that it may work without the medication? And then I would think, oh, okay, well then I will do it again without the medication. I would prefer to do it without the medication. So if people come to you and say, what should I do, Fiona? Is this something worthwhile? You would recommend it? Yes, I would. It was relatively painless. I'm a bit of a coward. The fact that it's painless is, I mean, if you look at it, it doesn't look painless. Yeah. I mean, it's the punching in your head. I mean, it doesn't look painless. Yeah, well, yes. But they tell you can take so many, you know, send you home with paracetamol, and I took them all. Okay. So I didn't kind of wait to see if it was painful before I took the tablets. I just took them. Dit was alweer de laatste aflevering van dit seizoen. Maar in het najaar zijn we weer terug. Voor meer informatie ga naar rtl.nl/newbeautylooks. Aflevering gemist? Ga naar rtlxl.nl. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute.